Minister Amer Ramadien van Volksgezondheid die is vandaag ingegaan op een aantal actuele zaken. Zo moest de minister vandaag voor de rechter verschijnen. Hoe is dat allemaal afgelopen? De minister die ging erin op een aantal andere belangrijke zaken. Vanmorgen om 8:30. En ik ben in persoon gedagvaard, dus ik ben ook persoonlijk geweest. Ik heb voldaan aan mijn verplichting. Natuurlijk bijgestaan door de advocaat. En we hebben onze conclusie ingediend. Het is vanwege COVID nu een schriftelijke procedure, dus er is een traject aangekoppeld. In elk geval het laatste wat er moet gebeuren is nog tegen partijen anderen. Dus 11 november denk ik dat er waarschijnlijk uitspraak is. Maar in ieder geval heb ik voldaan aan mijn verplichting en we moeten verweren op hetgeen gesteld is door de eisers. Voor hoeveel last zorgt deze mensen? Eigenlijk het vaccinatieproces is. Dus eigenlijk weet ik niet als ik moet zeggen dat ze het remmen, maar het is in ieder geval wel. Het zijn wel ontwikkelingen die je meemaakt in het land, in de wereld eigenlijk, waar niet ieder mee eens is als je het beleid ontwikkelt. Het beleid vanuit Volksgezondheid van de staat is om die bescherming te bieden en die structurele oplossing uiteindelijk te gaan brengen door te vaccineren. We hebben verschillende evidence, verschillend bewijs kunnen aandragen en steeds weer kunnen bekendmaken dat het vaccineren inderdaad beschermend werkt. Het zorgt niet voor de directe eliminatie van het virus, maar het zorgt wel ervoor dat mensen niet ernstig ziek worden en zelfs heel weinig mensen overlijden als gevolg van vaccinatie, maar ook van COVID-19 bij gevaccineerden. Dus nogmaals, het zorgt voor de nodige, het leidt je even af. Maar ik denk dat we hier niet heel veel tijd moeten gaan besteden aan. Het grotere doel is om die samenleving te motiveren dat vaccineren het uiterste middel is op dit moment. Er is geen andere oplossing op dit moment dan te vaccineren en natuurlijk je mogelijke maatregelen nog steeds achternemen. Er wordt nu gedreigd te protesteren en mandaatterug te nemen als de vaccinatie dwang doorgaat. Dus welk mandaat is 1? 2 is welke dwang? Ik heb nergens een dwang gezien. Men praat over een vaccinatiedwang. Maar dwingen, als je kijkt naar de vertaling of de betekenis van het woord dwingen. Dwingen wil zeggen dat je iemand met fysiek geweld ergens naartoe brengt. En dat is dwingen. Ik denk niet dat u ooit hebt gezien dat een overheidspersoon, een autoriteit, een gezondheidswerker iemand heeft gedwongen om te vaccineren. Het is altijd zo geweest dat wij hebben gemotiveerd, hebben gesproken, alle randvoorwaarden wel gecreëerd dat mensen zoveel mogelijk kunnen gaan vaccineren. Iets verderop hier bij Zorghotel kunt u tot 11 uur vaccineren. Wij halen de mensen niet uit hun huis om te gaan vaccineren. De mensen mogen er naartoe. Maar nogmaals, ik weet niet over welke dwang er gesproken wordt. Minister, gaat Suriname ook meer aan boostershots? Om boostershots te bedienen? Ja, we zijn gisteren gestart. Gisteren is er goedkeuring gegeven aan het advies van de NITEC. Dat is het Nationale Technisch Team voor Vaccins. En er is ons positief advies gegeven om de derde prik AstraZeneca bij volledig gevaccineerden met AstraZeneca te mogen geven, maar voor 4 groepen. Dat zijn personen die ouder zijn dan 60 jaar, personen die gedialyseerd worden, personen met een verlaagde afweer en personen die de zorg verlenen aan mensen, de zorgwerkers. Dus nogmaals, deze groep mensen, uit de cijfers en uit de statistieken blijkt dat ondanks je volledig gevaccineerd bent, er een paar kwetsbare groepen zijn die ik eerder heb genoemd, die een extra risico hebben. Los van een extra risico ook bewezen is dat bijvoorbeeld de volledig gevaccineerden die toch zijn overleden als gevolg van COVID-19 behoren tot één van deze groepen. Bijvoorbeeld iemand die wordt gedialyseerd, volledig gevaccineerd is toch komen te overlijden in Suriname. Simpelweg omdat het onderliggende ziekte eigenlijk het lichaam al heeft overgenomen en de druk al heeft gelegd op de immuniteit. Bij een boostershot krijg je weer een boost van immuniteit en hoop je en zie je ook dat deze mensen wat extra beschermd zijn en dat ze dus meer overlevingskans hebben mochten ze toch besmet raken. Dus bij deze groepen vooralsnog is er wel een boostershot. Je moet wel dubbel zijn gevaccineerd en je moet de laatste shot wel minimaal 5 maanden geleden gehad hebben. Dan mag u zich gaan aanmelden voor een boostershot. Natuurlijk met uw kaart wordt dat altijd gecontroleerd.
En voorlopig geldt het alleen voor AstraZeneca. Er is ook gevraagd aan onze technische mensen hoe het staat met Pfizer en andere vaccins. Dus daar zijn we nog pending op die adviezen. Minister, is het dan nog nodig dat wij ons houden aan de gestelde COVID-protocollen, dat we dus een lockdown hebben van 9 uur tot 5 uur 's morgens? We moeten ons nog steeds houden aan de regels. Maar zo te zien, als we tegen 10 uur 's avonds op de straat zijn, dan is het super druk. Waarom gelden dan die maatregelen nog als we dus gaan hier richting een boosterprikken, maar zo ook het aantal personen dat zich laat vaccineren is aan het stijgen? Waarom nog bepaalde maatregelen? Dus kijk, ik denk dat het is een punt waarop je kan gaan discussiëren. Dat je moet ook gaan kijken waarom hebben we die maatregelen ingevoerd. We hebben nooit een studie gedaan. Ik kan zeggen wel is gebleken uit onze cijfers dat de lockdowns inderdaad verantwoordelijk, met name de weekend lockdowns, dat blijf ik altijd bij, dat zie ik duidelijk in onze cijfers, dat die wel hebben gezorgd voor een stukje makkelijker handhaving. Op een gegeven moment merk je dat die samenleving inderdaad onbewust, maar ook laat blijken van ik wil niet meer in een lockdown zijn. Je ziet ook bij die gevaccineerden die frustratie ontstaan van ja, maar u zei ik moest vaccineren. Ik ben gevaccineerd nu, wat is mijn vrijheid? Toch? Maar we leven in een samenleving waar je dus eigenlijk moet gaan kijken naar een totaliteitsaantal. Dus als we kijken naar het totaal aantal gevaccineerden, dan zitten we nog eigenlijk wel op 50% minimaal 1 dosis, maar volledig gevaccineerd nog niet eens op een 35%. Dus hetgeen betekent dat je rekening moet houden met het feit dat er heel veel mensen nog onbeschermd lopen. En die gevaccineerden wil ik aangeven van, u bent gevaccineerd, u hebt een bescherming. Maar eigenlijk nemen we nog steeds maatregelen. Dus de vraag, het antwoord op uw vraag is, eigenlijk nemen we nog steeds maatregelen om die ongevaccineerden te beschermen. Want als een gevaccineerde ziek wordt, besmet raakt, wordt die niet zodanig ziek. Maar die gevaccineerde kan een drager zijn en besmet een ongevaccineerde en die wordt wel ernstig ziek. Dus eigenlijk moet je juist zeggen dat wij om de ongevaccineerden nog maatregelen in stand houden. De minister over dialyseren gesproken. U heeft aangegeven dat het bedrag is opgetrokken naar 50-50. Laatst zijn we geweest, u gaat een inzamelingsactie houden voor de Stichting Dialyse Suriname. En we hebben daar met een paar patiënten gesproken. Zij geven aan dat het SFF maar 3 cycles dekt. En de meeste van ze moeten 4 keer gaan en dat moeten ze uit eigen zak betalen. Heeft u naar de mogelijkheid gekeken hoe dat komt? Dat is de ene vraag. En de andere vraag, ze geven ook aan dat ze bijna geen medicatie kunnen vinden. Dat als ze naar de apotheek gaan, horen ze, komt u over 2 of 3 dagen terug. En dat is zeer gevaarlijk voor iemand die dialyseert. Ja, dus één is, kijk, doorgaans, je moet nagaan, een verzekeraar die werkt met een polis. En op basis van het afgelopen jaren en onderzoek is overeengekomen dat een verzekeraar, zij het ook SZF of een particuliere verzekeraar, 3 maal behandelingen per week vergoedt. Er kunnen, u zegt heel veel patiënten, maar ik heb me laten vertellen door de nefroloog dat het gaat om een paar patiënten die om onderliggende situatie of om andere redenen nog een extra behandeling nodig hebben om er doorheen te komen. En voor die groep is er ook gesproken met de verzekeraar dat daar goed gekeken naar wordt. Indien er twijfels bestaan bij de verzekeraar over is het nou 3 of 4 keren naar die persoon, maar dan wordt het individueel wordt die case afgehandeld. Dus er is niet zo dat er een algemene regel is 3 en that's it. Dat is niet waar. We hebben dat gesprek ook gevoerd met de patiëntenraad van het nierdialysecentrum. En we hebben dit in aanwezigheid van het SZF en de nefroloog. En we hebben aangegeven er kunnen uitzonderingen zijn waarbij mensen 4 keer gedialyseerd moeten worden. En dat er daar ook wel een goede oplossing voor gezocht moet worden. Dus dat loopt. Het tweede is, met betrekking tot dat van medicatie, was ook met ze gesproken. Je moet nagaan, ik heb de patiëntenraad van de nierdialysecentra vaker ontvangen. En we hebben deze zaken besproken. En met betrekking tot dat van de medicatie hebben we dusdanige oplossingen aangedragen dat feitelijk de patiënten, dus dat de recepten, patiënten die gedialyseerd worden, hebben extra medicatie nodig tijdens de dialyse, ontstolling en al die zaken. Dus wij hebben aangedragen zoals het vroeger was, om de medicamenten via het nierdialysecentrum aan te vragen, zodat de medicamenten in voorraad zijn bij het centrum. Met een goede administratie mag er geen twijfel zijn dat zaken onterecht worden genomen bij de apotheken. Dus het is natuurlijk ook een over en weer geloop voor een patiënt die al gedialyseerd wordt. Dus ik heb dat ook
met de patiënten besproken. En er zullen misschien enkele zijn die nog daarvan last hebben. Maar we zullen dat probleem dan ook nader moeten gaan bekijken. Minister, als we het hebben over mentale gezondheid, is een vraag dat ik vaak gesteld heb aan u als minister. We merken dat de samenleving die sociale druk niet meer aan kan. De crisis zorgt ook voor heel wat stress. Hoe gaat u dit probleem, of hoe gaat u zorgen voor de aanpak van mentale gezondheid in Suriname als er zijn? Want als we straks meer personen krijgen die met zelfmoordgedachten roepen, want dat is ook gezeten de afgelopen paar maanden. Hoe gaat u dat oplossen? Hoe zult u werken naar preventie? Oké, heel goed. Op dit moment, terwijl we praten, zijn wij in de draftfase van ons National Mental Health Plan. Die is geschreven door een consultant, een psycholoog, die dan eigenlijk onderzoek gedaan heeft en gesprekken gevoerd heeft met stakeholders over waar moeten we naartoe met de mentale gezondheid. Er is ook een suicide prevention plan daaraan gekoppeld, dus ook die wordt beschreven. Het tweede is, door COVID-19 inderdaad zijn er personen geweest, en eigenlijk niet alleen personen met COVID-19, omdat COVID-19 nu ook blijkt op de long run, na genezing, dat de mentale gezondheid ook aangetast wordt in de zin van slaapproblemen, mensen die geïrriteerd zijn, depressief blijken te worden, vanwege het hele proces die ze hebben doorlopen. Dus daar moet er een adequaat plan voor zijn om ze op te vangen. Primair moeten mensen zich laten behandelen via de huisarts, die daar een goede assessment moet maken. Daarvoor zijn er geen nieuwe dingen voor nodig. De huisartsen hebben genoeg tools om ook gesprekken te voeren, om ook te mogen verwijzen. Daarvoor zijn er genoeg tools. Aan de andere kant is die samenleving in zijn geheel in een lockdown geweest. En kan je verwachten dat kinderen, vrouwen, mannen, ook huiselijk geweld, heb ik begrepen, is toegenomen in het afgelopen jaar. Dat eigenlijk die samenleving gebukt gaat onder een algemene situatie van opgesloten zijn, geïsoleerd zijn. En dat heeft wel mentale consequenties, ook fysieke consequenties. Dus daar gaan wij niet alleen als samenleving mee om, daar gaat de hele wereld mee om. Maar langzaamaan gefaseerd, zoals u net vroeg, wanneer gaan die maatregelen opgegeven worden? Laten we meer gaan vaccineren. Laten we zien dat die cijfers stijgen. Dan gaan we ook, je ziet wat er in Nederland gebeurt. Cijfers stijgen weer, maatregelen zijn losgelaten. En mensen zijn totaal uit hun bol gegaan. En je merkt nu ook weer toenames van besmetting. Vaccineren vermindert het risico op besmetting, maar geef je geen vrijbrief dat je weer het oude leven kan doen. Simpelweg omdat we deel zijn van die wereldbevolking. En dat heb ik vandaag ook in mijn conclusie bij de rechter aangehaald. Het beleid van volksgezondheid is niet gewoon gebaseerd op onze eigen inzichten. Wij kijken naar de mondiale ontwikkelingen, de mondiale inzichten, geadviseerd door CDC, WHO en anderen die ons eigenlijk de tools aanreiken om beleid te gaan maken. Dus ik snap het dat niet iedereen het eens kan zijn, maar we moeten wel geduld hebben. Het is een proces waar we allemaal langzaamheden, maar we moeten wel één richting op kijken. Thank you. Yes? Minister, kijken we al naar molnupiravir? Nou? Molnupiravir? Ja, dat is een middel die nu onder internationale aandacht geniet. En het is een antiviraal middel, welke dus potentieel lijkt te zijn een antivirale werking te hebben, dus het doodt het virus. Maar het is nog onder studie. Dus ik denk dat u de discussie over ivermectine al uitgebreid hebt gevolgd. Al die show over ivermectine wat hier is gepresenteerd in het parlement door niet-doktoren. Al die show is eigenlijk al onmaskerd. Ivermectine, Dr. Krishan heeft het zelf laatst zij is lead onderzoeker bij ons trial in Suriname. Ze heeft ook al aangegeven dat ivermectine eigenlijk niet effectief is. Ook de Nederlandse huisartsengenootschap en andere organisaties ook hebben ook al aangegeven dat ivermectine geen keuze is voor behandeling. Het is dus niet, het wordt niet meer toegepast. Misschien in trials nog, maar niet voor de behandeling. Er is geen enkel middel op dit moment die COVID-19 kan behandelen. Weet u hoe blij ik zou zijn? Dat er een middel zou zijn dat iemand COVID-19 heeft, u gewoon naar de dokter gaat en u krijgt een kuur en u bent genezen. U blijft wel besmettelijk, maar met een kuur zoals je hebt bij een absces of bij een infectie aan je voet, dat je een antibiotica krijgt, dat is een bacterie, dan ben je na 7 dagen, 8 dagen ben je genezen.
Maar ik zou heel blij zijn als er een middel is. De hele wereld wacht op dat middel welke curatief is tegen COVID-19. Op dit moment zijn slechts preventieve interventies gebleken effectief te zijn. Geen curatieve. Ik heb zelfs in landen gezien dat men trials doet van verschillende combinaties. Ik heb wel gezegd, we geven een paar medicamenten die ook een preventieve rol hebben. Fraxiparine, dexamethason, dat zijn allemaal middelen die een beetje ontstekingsremmend werken, een beetje de ontstollingen tegengaan. En dat is wel belangrijk bij COVID-19. Dus nogmaals, we moeten heel voorzichtig zijn, want er werden zelfs tabletten en doseringen genoemd door niet-doktoren, nogmaals. En ik vind dat een heel gevaarlijke ontwikkeling. Wanneer we op een dergelijke wijze zaken pretenderen en promoten. Ik heb zelfs foto's gezien waar ivermectine verkocht wordt tegen hele hoge prijzen, terwijl het feitelijk ook gevaarlijk kan zijn. Ik weet niet of je dat bericht hebt gevolgd. In Amerika is het vergiftigingscentrum in Amerika heeft gemeld nadat ivermectine ook werd gebruikt, een verhoogde meldingen van vergiftigingen als gevolg van ivermectine gebruik, zonder, dus zullen zeggen, niet in een gecontroleerde setting. En dat is heel gevaarlijk, want we moeten dan wel voorzichtig zijn. Je hebt al COVID-19, je systeem is al onder druk en dan ga je nog meer ivermectine of een medicament gebruiken die feitelijk je leverfunctie en andere zaken ook in gevaar kan brengen. Dus ik wil de samenleving waarschuwen als minister, als dokter, gebruik niet zomaar zaken die wij niet in ons landelijk behandelprotocol hebben. Wij laten ons adviseren en we laten ons leiden door internationale ontwikkelingen en we proberen die lijn te volgen.